Henk Damen, je bent net in Oostenrijk geweest. Ja, ik ben met de auto gegaan. Hè? Dus ik was een eindje onderweg. Een clip opgenomen daar voor een tv-programma. Ja, het is een nieuw nummer. Het is geschreven door, in Duits is die geschreven door Bert Meinunger en Alfons Weindorf. Producer is dat, mijn Duitse producer. En het Nederlandse tekst is gemaakt door Tom Peters. Die eigenlijk allemaal teksten in het Nederlands maakt. Maar wel heel bijzonder. Er zijn hele bijzondere mensen die voor mij de liedjes gaan maken. Of gemaakt hebben en gaan maken. Het zijn ook de mensen die achter Smino Rossi staan, zeg maar. Dus dat is wel heel bijzonder. Gaat dat nummer ook echt in Duitsland uitkomen? Ja, over 3 weekjes gaan we daar beginnen. Een beetje, ik weet niet, het is allemaal in de beginfase, dus je weet niet hoe het allemaal gaat lopen. Maar hij komt eerst in Duitsland en ja, ik denk hetzelfde. In Duitsland en Nederland komt hij uit ongeveer dezelfde tijd. Hoe heet hij in het Nederlands? Nou, zou ik je eerlijk zeggen, dat hebben we nog niet geschreven. Maar in Duits heet hij Lass ons beide. Het is een heel nieuw nummer. Het is gewoon echt geschreven door de Alfons Weindorf. En het is toch wel een beetje Duits. Het is wel echt Duits liedje, zeg maar. Een beetje tussentempo, een beetje rustig beginnen en in de refrein toch wel een medelandnummer. Het is wel echt een meezingnummer, dat wel, ja. Ja, heel bijzonder. En ik weet gewoon zeker dat kijk, Duitsland en Nederland is altijd verschillend, hè. Dus, maar ik denk in Duitsland een grote hit kan worden. Denk ik, maar ja, dat denk ik elke keer. Nee, ik denk in Duitsland wel een grote hit kan worden, dus ja. En nou, ik blijf in Nederland ook wel gewoon mijn liedje uitbrengen, hoor. Dus het is niet zo dat ik alleen maar naar Duitsland ga. Duitsland is op dit moment gewoon, daar begin ik. Dus het belangrijkste is nog steeds Nederland. En dus ja, je weet ook niet hoe het allemaal gaat lopen. En het is allemaal de beginfase. Dus ik kan er eigenlijk ook niet veel meer over zeggen. Zeg maar van ja, ik weet niet hoe lang ik thuis weg moet of hoe lang het promoten duurt. Ik weet het allemaal nog niet. Dus het is allemaal afwachten nog.